Waarom dit het park is om op safari te gaan, besef je van zodra je nog maar de kaart bekijkt. De Zambezi-rivier, die hier door de immergroene vallei stroomt, speelt daarin de bepalende rol. Alles wat het rijke Afrikaanse dierenleven nodig heeft om te overleven, vindt het hier in overvloed. Dit gebied was daarboven tot 1983 het privéreservaat van de president van Zambia. Van platgetreden paden door massatoerisme of systematische jacht op de Big Five is hier geen sprake. Animals also will move in a single file. Mm-hmm. Yeah. Buffalo tracks in. Have a beautiful baobab tree here. The branches looks like roots underground. Het Lower Zambezi National Park beslaat een gebied van meer dan 4000 vierkante kilometer. Het maakt deel uit van het grotere Lower Zambezi System, dat zich uitstrekt over Zambia, Zimbabwe en Mozambique. Het is het populatiebolwerk voor de Afrikaanse olifant ten zuiden van de Sahara. De vruchtbare gronden in de vallei staan er garant voor dat er aan voedsel nooit een gebrek is, zowel voor planteneters als carnivoren. Ook al zien ze er zo lief en knuffelbaar uit, een kudde olifanten film je best van op een veilige afstand. Deze groep vrouwtjes laat al snel merken dat we beter niet te dichtbij komen nu ze een bad aan het nemen zijn. Met een modder- of zandbad beschermen ze zichzelf tegen zonnebrand en insecten. Olifanten hebben een huid met diepe gleuven, waar ongedierte zich graag in nestelt. Dat veroorzaakt niet alleen ziektes, maar ook flink wat jeuk. De manier om hier dieren te spotten is van op de rivier. Dat is de sterkste troef van dit park. De concentratie van dieren aan de rand van de rivier is verbazend hoog. Door de beperkte begroeiing van de oevers krijg je ze goed te zien. Op een veilige manier vlakbij komen is geen probleem. Olifanten en katachtigen zwemmen immers niet graag. 10 meter afstand houden is al voldoende. Voor één kolos moet je altijd op je hoede zijn, het nijlpaard. Van alle wilde dieren op dit continent hebben ze het grootste aantal dodelijke slachtoffers op hun geweten. Als ze zich bedreigd voelen, vallen ze aan. Dit wildpark is een droom voor wie houdt van avontuurlijk reizen en op zoek is naar puur Afrika. Op de vruchtbare oevers van de Zambezi-rivier smullen olifanten, buffels en andere herbivoren van sappige groene bladeren. Leeuwen, luipaarden, krokodillen. We zagen ze allemaal. In alle veiligheid ook en toch niet zonder gevaar. Want eenmaal je door Afrika gebeten bent,
laat het je nooit meer los.